Hoi, mijn naam is Echika, Echika Voren. Ik ga jullie een fragment voorlezen uit mijn verhaal Soes. Wat staat in de nieuwe verhalenbundel die uitkomt op 1 oktober, getiteld Morgen beginnen we weer opnieuw. Dat boek schreef ik samen met Aafke Romeijn en Daan Heerma van Vos. Wij zijn blijven bestaan na jou heen gaan. Maar er zijn ook alweer geliefden na jou heen gegaan. We kunnen nou eenmaal niet eeuwig nabestaan. En wat gebeurt er wanneer ik straks uit niets meer besta dan sterrenstof? Worden er dan nog verhalen over jou verteld? Verhalen als wokkelende paardenbloempluisjes, zodat jij blijft voortbestaan? Verhalen waarvan onze buiken schudden van het lachen totdat het zeer doet? Verhalen die scheurtjes maken in ons hart? Verhalen over jouw ongelofelijke tederheid en liefde, zodat we verzachten en beseffen, doe niet zo moeilijk. Of, doe het wel, maar laat het niet de dienst uitmaken. We zijn allemaal moeilijk. Ieder op onze eigen grappige manier. Jij was daar geen uitzondering in. Het is nog een hele kunst om goed na te bestaan. De eerste fase was dat ik niet wilde toegeven dat jij er ooit geweest was. De tweede, het besef dat mijn bestaan voortaan zonder jou zou zijn, mijn dierbare zus. Het is niet te doen. Niet te doen. Precies de woorden die onze moeder sprak toen jouw kist, volgetekend door alle neefjes en nichtjes, wel een minuut lang de aarde inzonk. Al voordat je de bodem bereikte, liep ze weg. Wij bleven toekijken. Als om onszelf te tarten. In de weken erna verzon ik allerlei manieren om ook op te houden met bestaan. Maar de liefde voor mijn kinderen, voor het leven, overwon. Telkens weer. Na een tijdje was ik het zat als nabestaande. Vond dat het wel lang genoeg geduurd had. Kom nu maar weer terug. Nu weten we het wel. Je hebt je punt gemaakt. We hadden inderdaad beter op moeten letten en je de aandacht en hulp moeten geven die je nodig had. We gaan echt ons best doen. Heus, geloof me. Je hoeft nooit meer ellendig, eenzaam antwoordapparaten in te spreken en in je eentje op een tapijt je laatste adem uit te blazen. Je kunt bij mij schuilen, uithuilen, aansterken en opnieuw beginnen. Jij kunt het. Ik kan het. Samen kunnen we het. Geloof me.